Rudolf, Irene, kom de wie. We hebben weer al een applaus gehad voor de jury eigenlijk. Ik wil u vragen een applaus te geven voor de jury. Onze eerder jurylid Latkeurt, Maisvietler. We hebben hier Ruud van Wers en we hebben natuurlijk de one and only Irene Landenoy. En ja, een driehoofdige jury en ja, sorry maar beter kan ze niet krijgen in de Waereldsjtad als deze jury. En ja goed, ik denk dat het verstandig is om de jury het woord te geven, denk ik. Hallo. Ja, dames en heren, de jury is er toch ingekomen. Het wordt gevraagd wat op het graan normaal genoemd. Dat is hier in het Karneval gebeurd. En we zullen net afwachten en vergeten nu. Even kijken of er nog even wisten is. Nee, te beginnen met Oeterweg. 46 punten. Konkoer 45,5 punten. En zijn overstier ook 45,5 punten. Dus 2024 is geworden spel uit de weg. Ik ken er één, ik weet niet gedaan. Als ze heel even de prijs in de hand Opgenomme. De belletjes komen vuren voor de prijs en ontvangst hebben. Dames en heren, ik vraag een applaus voor Oetwijks winnaar van de editie 2024 met een halfpunt voorsprong op de tweede plaats voor Hofgebouw Augustinus en Pasgedoos. Maar Oetewijk heeft een halfpunt meer gewonnen. Dames en heren, mag het gezag. Voorzien ooit weer 2024 op dezelfde golflengte als deze vandaag.